Goedendag, mijn naam is A. Vandaag maak ik een tabel aan met de functie waarom een functie. Een functie wordt altijd gegeven onder de i-knop op jouw rekenmachine. Hier reeds ingegeven. Als je een second graf tekent, krijg je dan met de functiewaarde. Hier zijn gegeven. Je hebt dus de waarde voor min 1, 2 enzovoort, de functiewaarde. Nu, je kunt ook de functiewaarde, de tabel aanpassen door op die second zoom te draaien. Dan kun je een tabel tevenzijde doen. Je kunt de startwaarde en de waarde bekijken. Bijvoorbeeld, op de waarde 200, dat betekent, je kijkt in de tabel. Begint je bij de waarde x en 200, weer bij andere waarden. Je kunt ook kiezen om de stapwaarde aan te passen. Bijvoorbeeld, standaard staat hij op 1, kun je ook op 0,1 zetten. Dat betekent dat de stapwaarde altijd 1 tiende wordt. Nu, als je nu kijkt naar je tabelwaarde, de second graaf, zul je merken dat je tabel altijd plus 0,1 gaat, plus 1 tiende, plus van plus 1. Dus onder second zoom kun je de tabelwaarde steken, maar als je terug op 1 zet, dus terug bij 0, dan merk je hier bij 0, dat je gaat met 0, 1 tiende, 2 tiende enzovoort. Dat is dus het de tabelwaarde van je functie. Dankjewel, bye bye. Heel plezier, video's voor jullie. Maar video's maken kost geld. Ja, ik heb daarvoor nodig stiften bijvoorbeeld. Ja, ik heb ook reinigingsmiddelen nodig, dat is hier een voorbeeld ervan. Daarom kunnen we mij helpen met een geefactie op www.geef.nl. Daar kun je een beetje geld storten voor mij. Hoe doe je dat? Je gaat naar www.geef.nl. Daar kies je dan geefactie en zoek je voor mijn naam aardswiskunde. Dankjewel, ik wil helpen. Dankjewel, bye bye. Dank nog wel.